een dag in het leven van Hendrik. In coronatijd. Nou, bij mij ligt het alles gewoon terug. Het is nu correct een façon aan. En het is goed zaterdag. Dus ik ben bij Hinders bemesken. Dus zo misschien wat ik daar al je doe. Het welkomstcomité, die maakt me aan zijn aandacht te geven. Ha, heer Dukkie. Oh. De rest. In shit wel. Het wordt al kaal voor. Nou, dat zullen zijn shit. Goedemorgen, het is nu 20 uur aan. We gaan correct alle stroom verder. Een dikke 100 boxen. Nu beginnen we een injectie in de box. Ik ga correct mijn kar vol. En dan maak ik de rest al je nou. Dit hapje gaat gaan. Deze horen zou ik maken nog. En dan maken we nog de rest erheen wachten. Zo dus. Dan doen we de boxen. Allemaal aan elke kant. En aan de andere kant zit nog een rij. En daar dan weer. Dus hier ben je nog maar 12 hoekjes mee bezig. Ja, dat is voor mij zo wat hier. Dan is het tijd om op te strooien. Strie in de boxen. Nou, deze waren skin. Nou, we doen het daar een beetje bij. Een beetje lastig. Maar hier nog veel meer in de oren opstrooien. Maar dit is het idee. Dan maak ik de kaart leeg. En met een 9 op. Het van hier is dat dikke slopers binnen. Ze hadden het hekje dus ik vernield. En nou ja, dat maatje, maar ik werd dus een maatje. En zo heb ik een best een op de waan. Maar ja, zet je misschien kennen. Dat is al een keer het nodige speakerke schroefje ingang. Want het is net de eerste keer dat het hekje eruit leidt. Dat ben gewoon dikke slopers, dus op den duur, ja, als we toch een keer wat oorsmaten. Maar zolang we nog een beetje maatje kennen, dan beunen we dat een beetje in voor. Toe jong. 1,5 meter. Toe. En nu min je maar de hinderkens weg hier in het land. Ja, het ziet er dan zo uit. Ja, je meer het wel. De vogels, de beliepen. En ze meestal lawaai omdat ze jong zijn. Die ben je ergens in het veld. Bij de Elien had ik een nest van. En nu ben de jong uit. En ja, dat kan ik jaren. Want ze meestal lawaai. Dus om hun jong, om de aandacht
van mij te vestigen, op mij te vestigen, zoals we mij bij hun jong wij helden. Nu zit je ergens bij ons in land, dus. Voor het werk, ja. Een vloggie. Dan blaast het hier mee aan. Hij is aan beeldje en dan krijg je de kroren weer vol. En dan gaan we mooi netjes zien voor de weekend. Maar ja, meen je al besmarrig, gaan we op mij. En zo horen we hier de afstand. Dat is ik nog geen oormeter afstand. Nee. Shit. Die kunnen we zien krijgen.